6 uur gaat die wedstrijd dus van start. Op baan 1, dat is voor u thuis boven in beeld, zwemt Annemarie Verstappen. Zoals de voorlaatste in de series. Maar met 56-82 en een langzame start toch in ieder geval goed in de finale. Jenny Johnson van de Verenigde Staten met dezelfde gebaren vanochtend zich wat opfrissend voor die finale. Ging als snelste erin, 55-58. En beneden haar op baan 5 zwemt de Oost-Duitse Christine Otto. En dan natuurlijk op baan 6 Connie van Bentham, die een zeer goede indruk maakte. En met een snelste laatste 50 meter zich als vierde in de finale wist te plaatsen. Van boven naar beneden. Verstappen, Manuele Stelmach. Vanochtend zat ze hier ook naast Annemarie Verstappen. Tamara Kostarts, het jeugdzwemstertje uit Roemenië. Jeugdkampioene 85, snelst tot de 50 meter ter wereld. En die beslist ook weer die eerste 50 meter die voor iedereen gaat wegraffelen. Dat doet ze ook. Dat is de derde baan van boven. Jenny Johnson, die zo heel sterk in die race kwam, ongeveer op dit moment. En dat gebeurt ook nu weer. Connie van Bentham, net als vanochtend, iets terughangend. Maar die moet het op die tweede 50 meter hebben. En natuurlijk Annemarie Verstappen. Bovenin, vrijwel gelijk met Stelmach. Als eerste ging Kostar, dat was verwacht, 26-71. Zevende Verstappen, 27-50. Van Bentham, vijfde met 27-17. Nog 25 meter te gaan. Jenny Johnson, Christine Otto, dat zijn degenen die de race op dit moment gaan beslissen. Christine Otto, dat wordt de wereldkampioene op de 100 meter vrije slag. Connie van Bentham, die ligt nu op dit moment op een derde plaats. Het is een finish kwestie, want boven in beeld zit ook Manuele Stelmach nog goed. Ja hoor, Connie van Bentham, 55-79 brons. Een uitstekende laatste 50 meter, net als vanochtend. Annemarie Verstappen teleurstellend, 57-01 in achtste plaats. Christine Otto wereldkampioene. Jenny Johnson, 55-70, een uitstekende tweede plaats. En de bronzen medaille voor Connie van Bentham in 55-79 honderdste van de seconde. Een egalisering van het Nederlands record wat op naam staat van Annemarie Verstappen. Een perfect begin hier van die in Amerika getrainde Connie van Bentham. Met heel veel overtuiging gezwommen. Beheerst in die eerste 50 meter. En dan op deze manier het slot van de race zo naar je toe trekken. Dat is grote klasse. Deze stand van Bentham, een bronzen medaille. Uitstekend.